Welkom dames en heren bij een nieuwe aflevering van Theeleuten met Vincent. En deze week gaan we weer, deze video gaan we de week bespreken, zo moet ik het zeggen. Tot na het intro. Ja. En wist je, zwart beeld, wist je dat Theeleuten eigenlijk de enige video was met een intro? Fout. Ook vraag waar is er voor Vincent? Dat zijn eigenlijk de enige video's die echt een vol intro hebben. En de wereld van de Vincent-stijl die ik eigenlijk nog weer moet opnemen. Maar ik ben heel druk bezig met custom maps in Minecraft. Jullie maken een map en sturen hem naar me op. En ik ga die spelen. En ja, dat vind ik gaaf. Ik vind dat zelf leuk. Ik hoop dat jullie het ook leuk vinden. Maar het is sowieso leuk om te kijken hoe jullie creatie is. En dat is belangrijk aan die serie. Ik heb opgeschreven wat ik allemaal moet gaan bespreken met jullie. Om te beginnen wil ik even mijn nichtje bedanken, want daar ben ik net vandaan. En mijn nichtje heeft iets vets gegeven. Ik mag het lenen, wacht even. Kijk eens. Dit is, hoe heet het? Skylanders Trap Team. Ik heb ooit eens deel 1 gespeeld, maar dit is dus deel 4, dacht ik. En dit is de nieuwste Skylanders, ik ben heel benieuwd. Er zitten ook allemaal poppetjes bij, wacht even. Ik heb hier, een soort van vrouwelijke draak. En ik heb hier ook een heel groot monster. Ik heb in ieder geval heel veel karakters gekregen. Geleend. Ik zeg ook weer gekregen, maar ik heb het geleend. Dus bedankt nichtje als je dit ziet. Heel erg bedankt. Ik ga hem heel snel spelen. Dan wil ik het hebben over het afvallen. Het gaat goed. Ik ben in 3 weken tijd een kilo aangekomen met spiermassa. Dus ik heb een kilo spiermassa gekregen en dat is alleen maar positief. Want spiermassa moet je eigenlijk van je gewicht afhalen, dus ik ben eigenlijk 1 kilo afgevallen. En daarbij gaat het gewoon goed met me en vandaag hebben we ook gesport. Ik was niet zo fit en dat geeft ook niet, want sommige dagen zit er ook bij dat je niet helemaal fit bent. Ja, nou, vorige week was nog goed nieuws omdat de baron van de Efteling er was. Een onderrijd en meer informatie. Ik kan niet wachten, maar ik snap de mensen niet die eerder naar de Efteling gaan. Wacht gewoon even tot die baron open is. En ga dan in oktober of november. Nee, maar ik snap die mensen niet. Ga dan lekker, wanneer het rustig is of wanneer de achtbaan er is, ga dan naar het pretpark. En verzamel spaargeld op voor Fantasialand of Europa Park of Disneyland Parijs. Ik noem maar iets. Het is gewoon veel vetter dan die Nederlandse pretparkjes. Je hebt ze al een keer gezien. Ga lekker over 5 jaar weer naar Duinruil. Misschien dat er wel weer een attractie staat. Of ga over 6 jaar weer naar Toverland. Nou, Toverland schiet wel op met attracties. Maar Duinruil zal heel lang duren voordat daar weer wat nieuws komt. En ik zou alleen naar Duinruil gaan voor het Tikibad eigenlijk. En misschien die ene leuke achtbaan. De Typhoon? Nee, Typhoon staat in Bobbyland. Ik ben helemaal gek aan het worden met alle namen die rondspoken in mijn hoofd van hoe de achtbaan zou heten. Alhoewel, spaar gewoon lekker je geld op om naar een pretpark te gaan in het buitenland. Het is veel leuker en ja, het is gewoon, ja, uit ervaring spreek ik dat het gewoon veel leuker is. Nou, ik heb alweer genoeg gebabbeld. Mijn thee is inmiddels koud geworden, maar dat geeft niet. Ik hoop dat jullie deze week gaan genieten van mijn kanaal, van nieuwe video's. Ik ga even kijken wat ik ga doen. Ik heb niet heel veel bijzondere dingen op de planning staan. In ieder geval wel de eerste video van de custom map in Minecraft. En de eerste custom map in Mario Bros. Dus dat is wel heel bizar. 2 nieuwe series in 1 keer op mijn kanaal. En er zullen ook wat series verdwijnen. Ik moet inderdaad nog vrachtwagenchauffeur Vincent weer opnemen ooit. Ooit. Ik heb er niet altijd zin in. Ik ga nu in ieder geval Skylanders spelen. Jullie weten het ook. Achter de schermen maak ik niet alleen maar YouTube video's. Maar speel ik ook nog andere spellen. En het is ook wel eens lekker om een spel niet op te nemen. Gewoon lekker in bed zitten. Even lekker in bed. Jullie kennen de serie nog wel. Even lekker relaxen. Dat is toch wel belangrijk. En natuurlijk series kijken. Better Call Saul. Walking Dead. Prachtig. Ik hoop dat jullie snel weer zien in een nieuwe video. En tot volgende week met een nieuwe Theeleuten. Doei doeg! Lekker. Nou ja, ik heb hem wel eens beter geproefd eigenlijk.